Vandaag gaan we wat dieper in op de Grill and Griddle Station. Wat kan je ermee? Hoe werkt die? En wat voor gerechtjes kan je er eigenlijk mee maken? De Grill and Griddle Station van Weber bestaat uit twee delen. Je hebt het sear grate, dan krijg je van die mooie strepen op je vlees. En je hebt de plancha. Nou, beide zijn gemaakt van het gietijzer van Weber en dat betekent dat ze geëmailleerd zijn. Dat voorkomt dat hij dus gaat roesten. Je kan hem makkelijk schoonmaken, gewoon heet water, even goed afkrabben en je bent er. Je hoeft hem dus niet in een speciale olie te zetten of bang te zijn dat hij gaat roesten. Dat gebeurt niet met deze. En hetzelfde geldt voor de sear grate. Heb je nou niet zoveel ruimte, dan is deze ook ideaal. Je kan ze namelijk op deze manier heel makkelijk opruimen. Dat zorgt ervoor dat je gewoon minder plek kwijt bent in je schuur. Wat kan je nou maken op die Grill and Griddle Station? Nou, je hebt de bakplaat en die bakplaat gebruik je eigenlijk voor je toppings. Denk daarbij aan wat fragielere gerechten, zoals uitjes, garnalen, paprikaatjes. Die kun je heel mooi aanbakken hierop. Zelfs als je er zin in hebt, een eitje. En hier heb je de sear grate. En die sear grate die zorgt ervoor dat je steaks hele mooie grillmarks krijgen aan de buitenkant. Als je dat combineert, en je doet het bijvoorbeeld op een broodje, zoals wij hebben gedaan, dan krijg je hele lekkere gerechten. De Grill and Griddle Station past perfect op het GBS rooster. In het GBS gat eigenlijk moet ik zeggen. Want je hebt hier die pootjes en die pootjes die passen precies in dat rondje. Dus ook als je een crafted GBS element hebt, er zit daar een adapter bij. Nou, je hebt het rondje nodig. Hier leg je hem in vast op die puntjes en hij valt eigenlijk over je rooster heen. Dus je hebt een groter gedeelte dan alleen je GBS rondje. We gaan hem op de barbecue leggen. En dan zul je zien dat hij warm wordt. En dit is gietijzer, dat moet je eigenlijk altijd voorverwarmen. Dat zorgt ervoor dat je dus die crust krijgt als je de plancha gebruikt en die mooie grill marks als je de sear grate gebruikt. Ben jij nou benieuwd naar de Grill and Griddle Station? Kom rustig eens een keer langs bij ons in Amersfoort bij de Weber Original Store. We hebben er genoeg liggen. We kunnen je ook precies uitleggen op welke barbecues die wel past en waarop die niet past. We hebben nog een paar hele leuke receptideeën voor je. Dus van harte welkom. Uiteraard geldt dat ook als je denkt, hey, dit vind ik een leuk filmpje. Hier leer ik wat van. Abonneer je op ons en daar zijn wij ook gelukkig.